Daar zo we balio di tapo na toede woko fu 3 maart 2020. En ja, tide mate bella sinds even, ik bedenk ja 4 maart, maar je man corrigeer me dus daarom is hij. Ik met twijfel, ik zwanger datum, dus mi ben luku echt tapa kalender sa de man potia. Maar de man zei even boeia, mi no sa fu de man op poti wan voor 2018 mensen. Dus mijn kaya voor 2018. Maar gelukkig, mijn wan taal voor 2020 ga mi bakaya. Dus dat die heb je me corrigeer heel snel. Ja, daar vraag ik aan jou. Me hoop dat je alles aan je go boom. Ja, tapo zo aan dinsdag. En amoitje meke usap taki ibi UTD. Na meke moiti. En solugu taki ik doe de belangrijkste aan die defudo. Isabi. Dan isap taki te ik doe des aan. Dan voor zeker taki amosugo angayo. Ude tapa 99.7 angaki taki. En we presenteren you ke fa isabi. Ala dei monde te ke fede. Afeda. Wan you tapa radio en a herhalen kwata di na TV. En dat tapo 20.4. En natuurlijk je kan contact toe. Tapo 87 88547. Dat jou voor de appnummer. En het appnummer naar 8925148. Ja, en dan odi ik wil echt naar alase. Die alasama die e aliki na kintaki. Ja, dan maak je een technische wenkje zo even. Ja, mi denk je, mi bon. Want dat ik mi net taki gwen microfoon. Mi so man, afam net taki gwen microfoon. Anes man, je mi bon anes, de be opiki mi. Dus dan, ook de nummers doorzang, ik ga contact toe natuurlijk even voor een sande. Ja, je geeft een reactie gewoon op ding. Nummers samigi daarnet. Tide, mi abi een interview aan dikito voor mas. Is die osaptaki de magia start zijn van Bagger project. En een Bagger project natuurlijk een belangrijk project gisana. Dus zeker aan die kindaki. Wat jij een interview de kon je ook toe. Kem luku even me want to berichten ja. De man hem tak me sana probleem die bedjanga af de nummer. Dus de mij probeer voor haal ding bericht dat de kon give me eten. Dus dat ook al luku den later. Bala gili a hoefdraad plus kerpalani en a heri RVC moest voor schijnvis koutu. Omdat na ding sabi. Dus de abob wini dat ding. Wini dan na sroto etek en tek hun goederen. Wat maar hij bedoelt dat ik. Maar ik vind het dat ik na hoefdraad aan hier RVC de verantwoordelijk voor sampasa. Bagili, teden wanfu TV binnenland, maar ons Crioro en de rest radio TV station plus Limbo et taki, tak desan, daarna so nonsense. Maar bagili, programma na master leerrijk op Crioro en Maron krimverstang. Bundel en stem massaal, tap abo.
Oké, maar ik geef stemadvies. Of bagili van Trex Roto Martinetti na Oosterling amang esibi na Komowijnen. Sma de ma wan kon lau. Oh, aso. Bij we abi de info. Ik kies me de info, boy. Maar ja, waarschijnlijk daar. Maar ja, sabi mo furu dan zou sabi. Want tot zover sabi. Inderdaad, man, ja. Komowijnen, die want aki de zo, toch, man. En ja, maar als er een bericht komt, dus ik weet dat ding. Ja, later dan. Oh, ik weet dat bericht, want dan. Ik weet dat bericht. Maar dan bericht toen, dat wil ik later 8925148. Of 8925148, ja. En 8788547. Zo. Mitaiki kabata ki SD de man bigyan a bagger project. En dat na dingen. Affosim guares aan de kem. SD natuurlijk mi be sani. Want ma be aksja vraag van AOV. En neem contact op aan het ministerie voor Sociale Zaken. Voor beka beantwoord aan vraag de Giu. Nadat die het ministerie nog kiezen no een melding. Taki AOV aan AKB moet oppo. Dus de sama die bij vraag de die besinja vraag de kon SD. Dus hoe begrijp voor het ministerie taki anatu. Teken no dan save money voor AKB yo kiezen. Dan save money voor AOV. Nee yo kiezen. Dus verhoging vooralsnog no jaini. Ja, dus dan opdracht die bij jou voor kind taki ya voor ondo sukudati. Nou, udo apisi wo kode. Dus AKB money nou po en AOV money sefi nou oppo. Teken is de informatie die ook kiezen. Thank you. Bagili ontende poti nem fu party stemkaart. So, me sabi di debe tekening dat die bij de gide sama die bij qua stembureau. Nee, dan moet zoeken informatie de. We zoeken informatie de you. Maar op een moment ja, mijn man piki you direct zo. Maar dan we make we koffie voor zoeken informatie die kan hem kan app man eenmaal la technologie kovaliki zo. Kolu kwe van mij maar fenya informatie you direct. Isabi na kinta ki udia fa folu kwe de udia. Isabi. Dus dat we make we koffie even ka fenya informatie direct zo niet dan je jo piki zo tempo sukwengi. Koluku. Oké. Hoe zijn actie gona asama? Dus dan, luku even we kisha reactie. Mi biki dufu denga kaba. Vare kain, dufu sociale zaken. Oké, dat je dat die ook toe. Movawe.
Go look. En je dus dan is idee hoe kisha start zijn voor abagere, sorry voor asana liba. En dat die VNPC na mas. Je ziet? Dat die na een maritieme autoriteit Suriname na pedemangi a start zijn. Officieel de mataki vanaf 1 maart dan. A project begin kaba, de boto begin woko to bottom ko anete. Ja? Na China Harbor Engineering Company. Na bedrijf do a woko ja zo. En de mataki na wampisi money voor 56 miljoen American dollar. Die de mamu pai na woko ya. Fagalan die pai maar de fagalan cho paying de matike wan lening a Fina bank sana bank ja zo wan lening voor 45 miljoen en dat die ding o da pisi oko en de rest voor a money a verschil die tijd dan de mamu solo gutaki a ministerie voor financiën ja dat man kon in anga money of de ma opocha begroting fout san. Maar belangrijk, de man leni a money voor 45 miljoen afina bank. En dan a money de man pai voor kain. Voor bagger sana liba. Dus dat start zijn die SD. En natuurlijk, kabate de man diking. Ja, ni wan yali ten de man diki de PSP dem diki. En hi liba jo diki langa gwe. Trouwens, je ja gesprek dimbe abianga amafo. Na PSP de mangi aan pe a DP side dat de mau DP mo de mau bara in piki so mo ook toe dan dat im so lugu taki mo DP boto di mo DP dat die de boto de kwaini ook toe en boto di be wakti taki na hei wata fosi de man kwaini of gwe dat die na de a geval mo maar dat is een kawakapiki so mo vlot. Je begrijpt me. Dus dat in alading mogelijkheden die abakker van asana die bij zo. Het jij mee aan. Ja, dus mi denk dat ik bunko gona gesprek dimbe abi net voorzie kintaki begin aan Michel Amafo en a dikito voor na maritieme autoriteit Suriname. En dan mi action natuurlijk fai guang ino. Kabel wa mandai ne ye fai guang ama. Begrijp je? Mi weet dat a directeur. A directeur be wan verwijs mi guang tasa ma bien piki droma am tentaki a kintaki na programma sang a folu go sana aliki. Dus a dikito begrijp dat die. En ama mek heb ik zo ten vrij jo. Fu abikata kan au even aba na bagger project die go SD van start, of tenminste, de start zijn. Basa Michel Amafo Faigo. Aigo meneer Geel en mijn bari de arki ma wan bigo di tu. Ja de pano miti, fai pasa ayali. Op zijn gevaarlijk schuti en aan een gado. Faigo na bedrijf massief. Wat zijn je wakape? No, mi kan ja yali begin. Trouwens, alla den yali ook toe onomag klaar, alla van je go schuti. Even lukken dat SD op een belangrijk moment. Dat die regering de begin naar een uitvoering voor een baggerproject op de ceremonie. Dus de regering bij de ASO dus eigenlijk formeel naar 1 maart op begin. Want hij had een deel samuteli bijvoorbeeld ontemo pai onchawo komu kaba da begina 1 maart op begin naar diki faliba voor mekaliba komu DP. Ika een belangrijk moment is die inderdaad belangrijk. Kogo tena begin olanga a project ya so jai ni pakise dai don't bikana no way ya taki sana liba mutiki. Olanga jai ni pakise dai lon tu posha konton a feit is die. Na so de efe loko na vanaf 2002 2003 da a project ya so beja pakise. Da omesa ma kongwe utaki go taki kong
maar daar ko dat na no wa yo fien do wan na wan sa ye ko fo sha yo fien je ziet dat adem al betaki langer dus bijna je kan taki bijna a koso be voor 20 jaar die zou taki over het project ja sabe tanga so we asani na dwimo dwing isabi na dwimo dwing ma chayo fatanya do da sai win sai taki gokon ana upasa manoja yudo want afanya igodorom taki musteke abasluit wan besluit moet teke wana wan gambi di project dus ana wan project taki na wan sama wa mandweng mana o mesama mutaki fiti isi analisi ajo taki fiti a referent a inderdaad na wan project sa den wan ni do en mas die aan toe en a referent teke besluit a president se taki inderdaad a project moest doen en dat project vooruit nu. En dat we dankbaar voor dat want en die zit daar a work voor massief ik kan doen dat we maar beter vast want de fibe de afgelopen ting op je de laatste jaar nog pas maar taki botwe fasi omdat aliba kon minder diep want a top wat ook kon zien hè en dat je kan naar idee dat je kisi probleem of taki botwe pas op wacht. Maar ook belangrijk a project ja zo de natuurlijk je na wata to die taki maar ook belangrijk je denk ik dat de akonde se tama yang lukubena se voor economie toe. Dus even je lokaal project ja even min plaats heeft dan een voeding more belangrijk project zou bekan vooruit ja akonde ja zo. Want sana asani sa de arki mamo solina de taki amogan se fu ala sanisa ekwanya gond akonde efu na wagi efu na tractor efu na nyanya sani efu na oli ala den sanya pena tapa anga boto de ekon isi da omo fu ikanchai omo fu apres kangwaundo isi en a se fasi tutaki den san sabe pandi den san sabe producer den san sabe mekia insana Kero chai den guata konde ook to dana se fi sanye kale taki komo fu I kan chai wan le isi omo bon apres fu yu kande nata konde isi de dana abakar no sabe du fawo di kaliba dano den sipi je konga den sipi sa igwe da den kan chai 30% mo fu lai isi en ook so wan fu den boto den na fu wat chai wata mo fu den kwe ofu kon insi. If you want the motor fully na you the motor na motor the cost. If you have motor mo wakti wata of anoman chai fully da motor lasi eigenlijk en dat je met je tak de san kan komen die. En ook to te ilu kuna wanga den olisa ofende na kwesia asanang. If you look at the Guayana West Paponde en ook toe Guyana de kota aki na oosten, dat de committee, dat eigenlijk ook toe Chaliba Bacher, ik heb Aliba even no begin, a Bacher no kaba, den sipi de a work we do kaba. Dat den laisa den gambi di, sabe kai board platform apfa no do, fu sukwa oli, dat den soto laya pese da ik kan chai de ainya liba fu sanang, asana liba of later coba karnikeri liba da ikan chai janda no masai pata no den moto de omdat den DP de light DP da de no makoinya sana liba da no na fana Trinidad de chaya life den gona bor platform da nga dati sama be ka fede wo kwa sana ma pisi wo kwa pe no ma fenya data wo kwa pe da igwa wanta kon da igwa Trinidad da inya ka faria ma choba perso da aladen so tu sanyape una omachai aladen gambi di fitiate kwa inseyete ma shofu da u kan fende wan pisi fuden ola project ya so o duur Als je kijkt dat hij strekking voet, zal je 160 zoveel kilometer dat hij alla diep uit en bala pikirmo. Oké, dus eigenlijk heb je qua totale lengte, dus al langer voor Apisisa of Bagara, de 38 kilometer. Maar na alla den PC Faliba of Bagara, na den PC Sape den Bangi de Bagara. En dat Bagara en go na 5,5 meter, no, ade na 4 meter. Want adope mukwaina liba, apia Bangi de tot de Abangi, apia biwan DP voor 4 meter.
na laag water, Jawata lagi, dat we chayengo na 5.5 meter. En dat is dan na sawe kai a 12, dus a CPC. Dat je kon zien dat je bij zo'n jachtlus, eigenlijk komen we in een PC, je bij want een PC, dat je een PC naar Dijkveld, dan naar de Pichape, alla de Pichape wo bakker, wo diepjali bagom of alle. En dan, ik ben zitten ook zo een lange ouduur. Ja. Dus ouduur, totaal aan hier project, ouduur van hier jali. Want hier ja projecten duur voor kaba. Maar dat project dat in die fase dus want afosipisi die wordt doen, daar kan de baka want tomon so tomon die mon, daar kan beginnen van verbetering kaba. Ja. Oké, want is het beter que koutaki de fase man de besai wanneer me gebruik voor haven. Zo toe bakkeren ja sa levert de voordelen de op ook toe. Na swade. Wat aan dati, dus efu aliba voor you, more dipi more denta sama. Da kantaki da de chaya life den kona you konde no da fia ya so igo mo fa de kota da igo de chaya pasi gweto. De da ja wan voor den voor je inderdaad sawo do, choka basara libano. Da wo ya bifu saye taki fu got kai di sama de rufer. Baki na so do. En dat is allemaal de nou olupu fajo meke gebruik zien. Ja. Oké, zo totaal mooi zijn de wacht maar zitten. We wabi sani, wabi den sani sawe do bijvoorbeeld dat vorig jaar. En dat hebben we om de 2 jaar dat we die training voor onderhouden doe je tapaliba. Dus dat was den sani sawe do ook toe. En wabi den reguliere woken sawe do. Voor Maikaliba, die getijtafelboekjes uit Korkeur, Boto. Die sabi van hieruit toen we want doen beroep op den sama. Eigenlijk kan je hier konde, maar eenmaal dat ik oké, den sama van Bendeland, we doen beroep op den takte de gaan den Boto, make den we jaren den fest. Isi want we zitten voor ongelopen passa je tak jonko sama je de man de van hoe if den sama de we yara den chef da wan kans de kan de take den be kan ta ali bi so wan do wan barup tap den sama ainya pisitoli de. Oké, dan so masa Michel Amavo amando wan barup ook toe tap den sama sang Naiwei Zwemfest te den Abaliba. Maar daarnaast ook toe attackie eigenlijk het belangrijkste aan waarvoor we belling. Na atolifu bagere fasana liba. En saide meke farekai a bagere fasana liba. Dat u de starrange is de. Dus wat bij de hoofdreden zei je bij belling. En natuurlijk had je verschillende, zeg maar, pikiet op de verschillende vragen. Sang bestelling aba ap historia. Maar belangrijk wang, dat inderdaad nou men ja die lang de mantaki aba project ja zo, de geprojecteerd taki amodu. Maar let je even masa ama fotaki so leisi. Dan asani je wandweng, je pocha planning. Maar zo nu en dan hij verschuift. Je begrijpt. Dus waardoor uzitaki akodona moment ja pe ikantaki ayudo pe den start aan a bagger van asana liba. En natuurlijk op lange termijn als dat jij voordelen gizanang ik va masa Michel Amafotaki. Het zijn na meer goederen die de man katjai wan leesi. Het zijn na taki ta konde emeke gebruik voor haven. En dat die de man even de money ook toe kwa in laatje. Dus ala de sande na belangrijk sani.
voordelen, zeg maar, die abagere voor sana liba jij met zich mee. Maar goed, natuurlijk, abisu okoya moon. Vooruit, a start. Unai hoop dat je om een stagnatie, o kwaini, me go vanuit dat je zolang amoni de beschikbaar, de man gi aan taki, de man leni. Amoni voor Finabank. Dus dan, a project moet waka eigenlijk gewoon, ik eva amu waka. Ano moet de wang probleem al zodanig, even aan het technische sani, op even aan het technische problemen, o dienen ze voor. Maar dat hij gewoon als normaal, nadat hij awoko ja zo, moet lolo tapuang mooi vasi. Isabi. En dat we hoop ook toe dat hij wisi regering kengi, wisi verkiezing in aantal, wisi verkiezing passa. En dat is belangrijk jakone, dat je hem go do. En natuurlijk, usoi, adikito dat je ook toe onbelangrijk a project ja zo de gisana taki. En a project ja zo ikataki. Nou, voor de belangrijk gaan project die akonde verdien, kijk go abana ontwikkeling van konde. En altijd weet je taki, wie veke vouwde wan boom besluit ja regeren ja teke. Wan boom onbelangrijk besluit ja regeren ja teke. Je begrijpt me? Wasan die boom altijd we ondersteunen ja. Dan maakt het niet uit, sama de unaf de eens aan boom voezan die van regeren ja. Maar dat je a besluit teke en als aan jam doe, bala 100. Je begrijpt? Daarom met hij dat ik regeerders de die machti ina no anki tasan ja verplichten die abi alai taso to show die wanigi maar verplichten die abi alasan die do anya konde am dit verbetering van konde en om dit taki na bakafu do enaki en ik vou je masa Michel Amafo amano am Kimboy amano ondeskundig maar mana deskundige maar sabe wo komen yali man de ik heb die APK, dat is een gi onbelangrijk de, ja, voor een project ja zo realiseren. En dat doen we bijvoorbeeld voor kind ja zo zeven, tampu baka project de, dat je inderdaad nou een belangrijk project die kan solugu die het zij na exporteren voor goederen, kom het was aan, dat die kan exporteren more voor. Ik had een boto die kan jij mo fusani. Waardoor inderdaad feit dat je ik heb een mo bete prijs tapa woyo. En dat ik te concurreren aan tama de tama prijs mo boom. Ja, laat me samen je bijzani. Nou, je look qua kwaliteit, maar je look qua prijs ook toe. Je begrijpt? En if je make mo kosten ik sana bijvoorbeeld de man pai boto die mo die of alai mo gwanga tu boto. Zeg maar wat gewoon. Dat i prijs mo die daar zo make dat ik tama unyai tapa woyo ka. Ik begrijp ik als maar je kobaya je qua prijs natuurlijk qua kwaliteit belangrijk maar je qua prijs ook toe dat je sana verschillen sana kwaliteit ja san je luku dus maar ala pe poi wini umu wini if uma wini na se fu kwaliteit we wini if uma wini na se fu fare kai uma wini na se fu prijs uma winya peto ja dus we vinden heel goed dat hij de start aan het project. Ja, zo. Tida a Nationale Assemblée, men sabi in hoeverre de man start vergader, maar de be abit op agenda voor vergader baka. Man betekent dat je pistoli zeker gina oppositie. De man wani taki aragere mugogi reactie aragere mugogi antwoord op de brandende vragen die jabi. Vera die passa abe de meer wang zware hario truzu. Even een vergadering bengo of een vergadering no bengo do. Uiteindelijk je man ko verdaga vergadering. Ja, omdat ding no be man de eens de no be man vinden de sevi. Mitagi voorzitter be feti taki nou ook of a parlement.
no mag tabaka. Manata se oppositie. Egi antaki. Anokan taki arregere dusawani. Arregere kong. Meke belofte. Egi aan sanding odu. Matja kai voor de kokja antwoord. Tea kai voor de doe asan die den se vi beloof. Dat de na iman kom. Dus de man be holy erop. Sta erop. Taki. Arregere kwanga antwoord. Arregere mu kong anga duidelijkheid. Voor de man voetstaan precies. Zij passen in je financiële sector. Die de mensen die maar is potentieel social media. Maar sabi in hoeverre dat je toe. Taki euro. Na bijna 11 golu. Bijna meer kandala na sem. Na habi kan je maka app me a koers na koers precies. Maar tapa straat die maar taki de koers de hanteer no. Ik begrijp. En natuurlijk is het wel jammer. Onadang, als dat niet nog stabiliseert, daarom ik een tijd dat je een stevige discussie de no, even aan de evaluatie moet komen of aan moet komen. Is dat je dat je aan massa henkeram nandalal, daar maar ik begrijp dat je eigenlijk bevestigt, maar bevestigt aan de evaluatie. Because het is eigenlijk niet meer te houden. Je ziet, het is niet meer te houden naar zo. Masa henk taki SD. Biga mai vene taki te ilugu va model de va situatie de dan. Bijna de evaluatie de kaba. Alleen de ban bevestigen officieel te. Want de ilugu a koers die de centrale bank. De ilugu a koers tapa straat. Ina holle de mai holle achter de feiten. De man wil taki eigenlijk. Dus dan. Uzi ook toen na persconferentie. Doe van governor. Wat duidelijk antwoord. Deno mangi. Natuurlijk kan governor gi antaki. Awan is zo snel als mogelijk dat hij akkoord stabiliseert. En na a stabili saasi de. Musolu gutaki de vene wan boom positie. Ja koers. Wansanya gi garantie wel. Nadat ja koers nou man die go terug naar niveau jube. Sabi tenminste die be acceptabel ju. En dat hij nou maar zeven. Voor nu zeker, voor nu niet. Maar de man moest gewoon een positie voor nemen in. Zodat de man kan jam a kring ja koers kring. Dus even naar 9, even naar 10. De man op potje. I don't know. Maar zware discussie dat de no. Bijna no man doe aan in la day. A koers beweeg. A koers no abi wan standplaats eigenlijk ik het aki no. Alhoewel van de man kiesie want to man begrijp de man kiesie. Maar ni keri toe die bij wissel money tapa strati. Isabi. Nou, we vinden dat de maatregel de nou een druppel tapa hete plaat. De I go aba a gezond maken voor de financiële sector. Na solugu voor a stabiliteit. Dus dat je begrijpt dat je aan kiezen voor de man. En dat je nabi zijn en nabi nut. Natuurlijk voor de man pleeg wat overtreden. Dat inderdaad je roept de man tot orde. Of zij want doen. Maar dat na je doet niks aan een probleem die jij niet. Een probleem die jij niet. Hij getuigt voor willing. Hij getuigt voor daadkracht die moet leggen aan de dag. Ja, voor zo goed dat je inderdaad om een keer kon in een situatie. Maar tegen nou, uno denk je dat je de man kiest a model ete voor zo goed dat je verandering qua een situatie die we verkeren in je sana konde. No, zo worstel de mij worstel constant. Is de mitegi atoli die hoefigwe. De mama paai den oliemaatschappijen. En de ma abi fugo suku mogelijkheden. A Venezuela voor luku vare ma ka betrek olie.
Dus de man aan sevi nabi no aan zegt tapu oplossing. Die a financiële markt nodig. Want alles zijn doe alle maatregelen die in tref. Na voor taki asan stabiliseer. En dat die een stukje zekerheid komt terug. A vertrouwen dat die winnen, a vertrouwen. Luka governor die de man pot in een centrale bank. 1. A de gedragen. Dat de winnen pikje zo vertrouwen. Maar ook toe. Van mij chance heeft u een pikje aanvaren kon aan de journalisten. Maar ja. Fout is menselijk. Kan de man pakken zijn al zo goed aan. Je begrijpt. Maar natuurlijk, beschuti. Die journalisten voegen bij bijna dat je. Wabumu reactie no kon. Wabumu san no kon duidelijkheid no kon ete. Sanema wan du fadema u doen. Sana aanpak. Next. Abe duidelijk ete. Je begrijpt. Dus, een probleem. Nataki. Umu vene wan fare kai. Wan bumbu oplossing ay nyala model sanwe da ya ni no. Anade branches blushes sansa de mai do. Wa mai sene ko gimi ataka euro koers inderdaad na 11 golu sama wissela cambio. Easy. Dus dat want aki na so kria euro koers kregwe. Al hoewel nu governor kon as an no stabiliseer. Daarom ik met dat oplossing is nog niet in zicht. Een oplossing nog de in zicht ete. En we moeten dus is de Henk Takatoli amantaki arrageren de eigenlijk in een hoekje gedrukt worden van gelijke strekking. Argene de tegen een muur. En dat je man taki dus de man aan notif do next de man do no more. En dat je gaat de een voetbalwedstrijd de man op a druk en gide boy bio taki wata hegi sasa. Isi? Daina anotje do. Eigenlijk dat poi no poi mo, ino poi diamonal mo, ino creatief mo. En dat monele gwang a creativiteit ook te doen. Sayo do on creatieve idee fu solugutaki ikwanga maatregelen die na la tuse amu lechtigi de sama amu holiday sama tampu maar ook toe dat de economie van konde kisili bibaka. Lugu de winkeliers, de winkie man, ze heeft je klagen no. Alla de pakket die de mij party. De winkie man, na tase, de mij klagen want de koopkracht ze heeft no de. Samana I go buy sani al zodanig ga winkie mo. De mataki dat ja, de mataki de mij seli. Dus me go vanuit taki de mij pelsa de seli, fa de seli. Dus dat de man venne taki na la tuse. A swe quincy de man. A libye mo di. Dan de man den wenki die de daar nice li bakadang. Na la tujai quincy de man to. Dus ik regeren mi denki taki abe fiti taki de man abe daar na paliboto. Maar denki taki het is ook al te laat voor deze jongens. Mi denki taki al latika weke voluku mi gia voorbeeld taki inoka bi wan regering aletje ke fout taki so net you biga programma taki a bagger project na wan boom project die a regering die start zijn. A boom, geweldig a boom. Want a economie van konde a bien van nodig. Ja, a boom ja infrastructuur. A tapuata fu a konde. Isabi. Dus dat was een boom zaak. Ina u je taki wat taki aso taki ano boom. Nee, a boom ja konde to. Alla sa wa regeren doen na sam boom ja konde dat mel probeer fu leggen uit. Ino kai dusani di bungi wa mana le cheke fa president sudon taki feda taki chote lal pai money gi sanang pai rekening gi sanang chote lal pai rekening gi centrale bank en desmane si dati dus ale cheke desma mu waarder di chote lal pai rekening gi sanang
En dat is toch nonsens, pure nonsens na Sande. Want je kan konde dat we ondernemen nog kan je te rekenen in paigi. Hoe is het zo ver gekomen? Dat is een hamvraag. Hoe is het zo ver gekomen dat je wat ondernemer neemt op bijrekening ja staat? Nou, dat wat ik heb president die het sudong et ak Sande. Eens en bij moet kiezen, no bij maar bij de kati sevi voet Sande. Maar oké, we begrijpen dat je in hij spang next test doze i wens maar slapeloze nachten. Dat wat ik in hij spang next. Sawan boko met ja boko van wani daar go. Zolang hij de aan de macht, hij is digi daar bon. Maar in no kachai wa konde die kon zo farataki na ondernemer met pijrekening ja staat. En mitai taki sasan de chai to mitai sasan de chai met zich mee te ondernemer op bigi paigi staat. Na corruptie toch? Bika man op schieten staat voor fusoso. Dat ik oké, mi lobby mi konde je. Dai pijrekening je konde gewoon. Wat voor grap is dat? Nou toch gaan maar aan aan dit toch. Maar hij vertel hoe. Ik ga je met de eerlijk daar vertel hoe. Sa konde a lever in gichotelal. Maar nou de eerlijk voet ik aan dit toch. Trouwens maar voor de sanyu zitu. Ame kadala di demonstrate zo go jaman. Ama iseli en luku is de massa hang met een kleine berekening. Je begrijpt? Dus we maar bij barki miljoen kotaki. Of barki doen zo dala a centrale bank aan a koers die de. Ja, maar bijna 2 punt zoveel doen zo maar in mijn tappen. Je begrijpt? Dus want daar maar even een boekopu. Daar maar is het bijna om een cent duurder. Easy? Pero mensen van bij 80 cent duurder maar is het die waar mee kan dat. Maar daar maar even een boekopu bij. Terwijl a money de bem guade banka den commerciële banken. Je begrijpt? En vanuit de commerciële banken de cambio beka betrekking of ondernemersbetrekking. Maar no, omdat dat mijn pijrekening uit nave dat die president dat je voor zo'n de tolide. Daarom make money sluisen go nama. En dan dat die kai corruptie aan het tasani. A corruptie de kai. Tere mai taki a president e voer een corruptie faciliterend beleid. Dan dat die de mij bedoel. Dat wat je power taman, je trekt taman voor en dat mij doet. En dat maar zijn figi arvam de ana gewoon misdoet dat gewoon samen tegi sama takina a persconferentie in Nikeri. Maar holi een persconferentie in Nikeri afeer dat die passa. En dat man taki. Dus aan mij bedoel taki wie eke gemeenschap umu PC umu de chotel al dankbaar. Van de man dankbaar. You eke president tu poti fulai akonde futi akonde. Dat je het trekt man voor en dat is precies een probleem. Daarom heb ik taki dat je mano man chaya konde en unom poti de man mo fu chaya konde. De mano man ino kade tinyali dat nog steeds je zo igwa bakrabasi aan een Nederland aan weten. Maar je bent 10 jaar aan het stuur toch? Je mag reizen met taki do. Je bent 10 jaar niet aan het stuur. Dat je nog kan je zo vinger gwa mamo. Ja, wie voet tegen eigen verantwoordelijkheid. Ja, voet to manenge no de beotaki. To manenge. Na so ifinga wasa mamo. Na piki nenge. E so ifinga ala yu wasa ma idu san yang ading. Maar hij don't want manenge dat want taki je sudong. Je paki sei. Je teke besluit. Dat boem of ogi in tabugi de consequenties. Omdat je denkt voor zich teke besluit. Of de man hij denkt. Je begrijpt me. Dus maar dat na precies haar reden zei de mekotaki de maya machaya konde. Omdat het niet zo kan dat je gewoon je trekt bepaalde ondernemers voor. Je bent gewoon corruptie faciliterend bezig. En dan ook kan dat je ondernemer met teken dat de mij pay money gilanti toch.
Dat wat ik dan u kabaso zo, serieus u kabaso zo. De man een want tijd jude sa maar dat in. Daarom ik die de man taki eigenlijk money no ja centrale bank mo da we lafu, we zeg ja kik, maar na tu toli. Ana so mara dalai gwa hito. Ana so mara dalai krento. De keno de gemo, de gade. En luku daarom na a soort model van mande, a soort model van regering. Daki de ma trek man voor nasan de chai taki Amerika ven taki no da mina igia dalamo. Wat dan of bedoelen den begi taki mu trek man voor to. Na se fitoli fu de osu di migito. Dus na de ma mati. De ma jaya gang. Da ma mak bawo mi osu. Uno sa de voorwaarde van de man gide man doti of sa de man gide man of na envoer rechte vrij sa de man gide man. Uno sa man de dukanya ma paire ikane gi statu nya ma meke de ma bawo mi osu. Ah de man mu go pay di barki fo barki euro amunta. Pe de ma paye. Isa me mai ke amunta buna miti pisi passa meita fo si de ma ofenya moni go pay amunta bu. Terwijl je taki ja regeren, dat me taki te je regerai ni konde. Ja? Dat je meke moeite voor solo taki alasani, de komo wapiki zo makkelijk ja gemeenschap. Ano taki, de ma mag bouwen zoek de sama. De ma mag bouwen, ama mu fene money ja investeer baka. Ama mag meke wapiki wens ook toe. Maar te eke lanti gwa ni dai, maar taka nga ondernemer ja je konde zo. Dan, zo men mogelijk wan gambi giwen sama meke. En even de buntu meke soluku gi mogelijkheden dat asan no hebi gide sama tumisi. Meke de sama pay ni SRDI. De sama na hafu go pay a euro koers do. Bikale kufa a euro koers ja 11 golu ya. Dus dan 11 golu bijvoorbeeld des man go pay. Gijosu di data autona anga kai gimi fade kaya ta fele shanda. Helena Village. Da ibarika no asama je pay di barki euro. En a 3.300 tampai amunta puya. A kato da fa eko jompe balita ki i regeerbung. Fa eko jompe balita ki na regeringsproject. Isabi dus adesande metaki ma uwei wan hi mooi uitzenden na toliaka. Maar me chaigo even terug via begrijp me. Te metaki umudaya na paliboto. Uno mu kiezen gide maya mota voor 25 mei. Met je ook gitaar maken. Omdat bonfuta sama jenya konde di abita idei. So leja so ye de. Kan je ook de tuma we fetifu duasa nya tama. Ye fetifu duasa ye de. Gata maken even. Taki ba ala pube ye bia. Ya wanigo. Da ye si so leja taki chama de pube. Plap. Ago. Omdat ma abi wan piki so ta inzicht. Ama mind de opopete ma you for selite do ala so du moiti ino man da ye wai even jaman aso amude na so mushen de ma chai do wan pisipi o sitaki unosi gwa fesi aini alibia na abita sanyo welvaart tanga welzijn nya de belangrijk sandi abi fanodu ya abun wantaki ide go sontu ima fene sanye nyang ya ima rei wan piki bronfi efa dose fi ma permitere ye rei wan piki wagi fi i abi wan bete osu peika tapu yede mo ko fari kisan no jenya libia ala tasa ni gan deki go to keti gwa op reis na efi do fu dudati ma belangrijk sani ima libi vrij en di sentaki ima gwa wenki piki sani bai di waninjang ye nyan fu vivu nyawa kau metiti de impoi wakago dai baeng ya Fifi siki imangwa data da ifende desi. Na dacha de belangrijk sanya nya libi. Anata sanya lo de ta sanya ke go to keti poti go to TV of buy gandi telefoon. Na bij komen de zaken. Efu je verdient voor dudati. I mag dudati, i mag polang ai sevi. Sama mu jalu so ngai fu dati. Ma belangrijk san di ala libi sama ala sana mama bi. I ma fena wa pisi doti fi. Ima meke wou zo fi da idianga ipiki jai ni osu ipiki mbigi to do een bepaalde leeftijd. Amma komo to gwe. A zekerheid de CV mo abi tak ya igofene wou su ook toe.
Ipiki man studeer dan chakaba studeren fene wa woko. Dat je de belangrijk sani. Anata sani. Ala de tasani die wet taki aga di ket wagi anga weet ik veel. Dat is een extra. Even iemand permitteren. Dat je permitteren. Maar ibi sana man. Man vende bumbu gezondheidszorg. Iman fene sani fuye nyang. Iman de aini a positie fu ma wakagwa wenki da bayi usani. Maar regering no ma voorzie aini de sande. Mi tagi taga vorige week de man voor SZF bewani beleg van persconferentie pe eigenlijk na confrontatie de man be go aan de data. Maar minister Zemboen en goed optreden voor minister Elias aman bali de man putaki de man omu organa persconferentie. Maar dat kan ja wiki jou be je taki de data is tak. Geloof me. Kan ja wiki jou be je taki de data is tak. Easy. Maar voorkom dat die. Masani na go boom aini a gezondheidssector. Is de man tegen you toch of dat? Nee, vorige week. De man pikiu nikeri sevi de zina ija in apotheek. Tap zei sevi u kisi mer de zina ide. Maar dat vaak kon dai boom. Mita taki te takanga mi te taki de tori janga mi kone dai bu non ko tagi taki pasi meke. Pasi de ma verplicht voor meke pasi. A pasi mu meke. Dat ja fu dati de mas don dape. En aan fu tasan. Je wata opa komo ya wata verplicht voor de smakising. Inom taki de san janga mi. Dus dan na verplicht zijn die ibi regeren moet doen. Eigenlijk kan een regeren sevi. Na wasani die de aini overheidsbeleid. Je overheid ten alle tijden nieuw projecten op desman fene wata, nieuw projecten op desman fene stroom, nieuw projecten op desman passimu asfalteer, desman passimu boom. Desman dat dan no discussiepunt. Discussiepunt na no a welzijn voor desman, a welvaart voor desman. Dat is belangrijk. Je moet hebben de condities dat je de sama maar libi vrij. Je moet hebben de condities dat je jonku meisje die kabanaten ama venewa woko. Je moet hebben de condities dat je piki young boy die kabastuka economie dat je ama venewa woko. Desam dat die man doe ik een regering. Die dingen zijn creatieve dingen. Die moest domboko jede. Faya solugu die werkgelegenheid. Faya solugu voor krek naar productiesector op. Niet overwegen asfalteren. Die dingen zijn vaste dingen die gedaan moeten worden. Dus in onkel leg me uit dat je regering met je passion gaat aan dat. Wat dan anders mi kataigi eigenlijk dat je niet denki. Precies som kataigi gewoon dat jij denki. Ime denki. Tewe taki denki toli na fafu solugu ya productiesector. Tewe taki denki toli na fafu solugu taki ugo pandi mo pontaya li kana umofu fe exporter eke fade mai diki sana libaya. Tewe taki denki toli na fafu go pandi gambigi gong jinja fu exporter. Dat ina de toli. Dat ina de voorwaarden, de rangvoorwaarden die a regering mescheppen gidesma. Da e denki. Maar je don't taki pasi taki angami. Is aan dat ibi overheid voor sana konde. Mino wan kai regeren sevi. A overheid verplicht voor doen des aan. Daarom maken we kouande aan de tolly. De man die de mij geeft voor gunning. En voor kavelprojecten. Dat de man even kavel a project mondja kaba. De man teke de tas money. Ef na tracé de mij fegwe. Ef ay ni sana ya de mij boko de kik. Dat de fika de sama ni de boko passi. Maar dat is maar bij den jali dat hij op België owe dat de mautaigi taki non een verkavelingsproject de man nou kon aanpassen. Wat voor nonsense is dat? Maar we kon aantolide. Wat omes mij belu toch? A project de basta. Sei be go poti straatnaam. Binnenlandse zaken go poti straatnaam bord. Dat je kon taki na verkaveler project. Dat zij de ja vergunnen die amano seka de passie. Dan pot je een vergunningsvoorwaarden dat je ibi project de ontwikkelt, de man verhard de passie toch. Maar baka de no tenes ma bel kontak je passie boko, passie mu sani. Dat je nog kan leg des ma uit dat je na verkavelaar weet ik veel. Dus ma je make deel voor zijn konde. En dan raak hem zeker dat hij. En if raak je no wan zeker dat hij uit een eigen zaka, dan moet poti te de mij verkavelde projecten als voorwaarde dat je de passie mu verhard. Maar we kunnen ato die de baka, want dan met klachten kom met jou ja zo ook toe. Ja,
Dus na de tori dat we taki te wet taki te regering no madaya kondi. Omdat dit zijn ju kaya zo. De man man doe dit sande. De man mind no open mo fu doe dit sande. De man no creatief mo fu zetten de pistoli de. Je begrijpt me? Dus hoe de eindwang probleem no. Akonde fasi eigenlijk hier kataki. En fuchai van die kwaini na new winter. New winter ya bifu meke wai. New winter ya bifu meke wai aynya konde. Ino man gonna self the food domo. Ino man. If you got up self the food, na steak you steak dede. Dus ya bifu meke new winter wai. En a keuze dit af 25 mei vi meke a new winter wai ayni sana konde. En geloof me, toen ik aan nieuw winter wai, dat verlicht en verbeteren in zakwai. Inderdaad. Maar dat is niet moe ken, is niet moe verbeteren. Maar if je gaat op zelf de voet, geloof me, de man denk je frustuka, de man pak je zei frustuka. Nee, maar je ook een situatie ja toch? De man mind no pomo fu, kwanga creatief zijn fu solugi verbetering. Hoe zie duidelijk taki ala de jali naar achteruit toe go. Echt naar achteruit toe go. Mita je taki sana konde. Hoe be bereik meer dan 1 miljard aan internationale reserves te. Hoe be bereik in 2013 me denk je voor mij biembo. Maar dan vaadu kono no taki a money fu kaba zodanig taki na ondernemer met pike money ju. Bijna nog no jij wanneer lanti meli mo fight taki mu go de walk ojen. Maar fossi ube si fa bedrijven bijna de mai haper bijna vast zo lanti opdrachten de ma be kisi de ma be boom. Je ke particulier walk de ma be want te walk fossi. Ik go action met ondernemer even me leino. Fossi de ma be doe trapala. Fu du lanti walk. Fossi met taigi ya metoli meki. De mana cite de ma be defu fende lanti projecten. Maar no bijna de ma wani. Rama wani mo sefi. De ma wani. Easy. Dus mi denk dat hier belangrijk dat hier adesan de omo lukum. 4 minuten na 2 uur. Maar ze nou een voice gimme. Later hoor alika voice. Ba gilimi de eensa a yufu atori fu a bagger fu srana liba. De man leni ome money toch den ego leni na fina bang. Pe akala den pe ala de leni money go. En den man o bagger asrana liba. Fawaka nga goslar sandrape. De no pur goslar. Dana nya money toch. En zij des nesi mus du auro kodati. De wet man na meester nga pur sani uit watra of liba. Ja, mensen, bepaalde mij taki inderdaad taki zei de na den sinesimo. Vind jij ook hoor? Oké, de man taki de man more goedkoop volgens het ministerie voor openbare werken. Dus ja, dat die de man taki. Maar sabi eerlijk gezegd, mensen, dat de man doanga goslaar voor de man po goslaar of niet. Dus dat inderdaad kan hem bem actie maar voor. Dus Micha vraagt over het hoofd. Goedemiddag, ba Gilly Boy. Die Chinezen zijn nu razend met die prijzen, man. Toch wordt NDP geprezen van NDP moest kon terug. Papa, als het aan mij ligt, de man moet kon terug hier. Nou, Colleen. Bouta moet zich om dat te zeggen, taki ondernemer pijrekening. Ik denk dat ze mij bedoel, moet zich schamen. Actiepres heeft na oppositie met akkoordskring. Ay trouwens, de mij taki want to lau zani. Maar jou met mij teki taki de taki gewoon klakkeloos uit het hoofd. Na VAP doe ke koerskring. Stoppen aan de lau taki de. Natuurlijk de man voor een politieke partij NDP. De man etaki ome lau zani.
Dat mi soi taki de mana constant de mai soi finga gwa taman. Te de man se efi meke de fout. Di de ma de evaluer ya. Na fe ya pay meke de ma de evaluer. Di amoni nyang a centrale bank na fe ya pay du ke amoni nyang. De somme money di de mai gole nya buitenland na fe ya pay du ke de mai gole ni de. De na la de san de di me kai gi ya na de san di du meke an libi fu a koers kontanzo. Ja toch? En dat we gebruiken money na je gebruiken money na je gebruiken money na je verdienen money. Dat ina abi waarde mo toch ina waarde mo. En dat je pas dat dus de man kan je binnen en natuurlijk kunnen te gaan de klakkeloos over. Fugo taki na VAP duke koers opo. Na de man no man cha konde ne make ya koers opo. Ina na ne mi taigi de man ook creatief mo de man abi ni de denki fu cha konde de man abi gewoon de man abi. En dat moeten ze eerlijk zeggen. En als aan die de lolo taki VAP weet ik veel. Bagili het land is achteruit gegaan zodanig dat de McBiljetten voor SRD 1 naar SRD 52. Ja, de biljetten de bij DK. Dus dat op zich gaat nou een probleem. Maar natuurlijk, ik kon go achteruit. De voorwaarden zijn er, maar de verkavelaars verharden de wegen niet. Dat valt de voorwaarden die. Maar bedoel, en voesko doet dat je rijden aan rijbewijs. Nee, no rijden aan rijbewijs. Wat gebeurt er met je? En maar je moet doen. Dus dat je me de voorwaarden no die. Of waar is die controle? A controle om dit ook. Dus als die voorwaarden er zijn, dat die man controleert, die man moet boem. En soms ook geen stroom, waardoor ze goedkoper van de man wordt gedaan. En er zijn kosten eraan verbonden. Daarom worden die projecten niet overgedragen. En als ze dat niet doen, onderhoudt OW die wegen niet. Je wordt naar de verkavelaar verwezen. Nee, maar mijn probleem. Precies dat is mijn probleem. OW. Als ze dat niet doen, onderhoudt OW die wegen niet. Maar die wegen zijn in Suriname. Of bij verkavelaar heb je nou wat takonde. Tede mij taki ja krijgsraad of de rechter taki zou willen geen staat in staat. Hier is staat in staat. Want in ook de ministerie van Openbare Werken dat je vindt taki de sama die etang ik zeg gewoon maar wat hoor. Die etang na bagili project dat die meke pasigi de sama de. Maar desma de pay belasting ook toe. Dat wat voor robbel is dat? Nee, non teke belasting desma toe toch. En wie is verantwoordelijk? You ege verkavelingsproject vergunning uit toch. Dan you heb je verantwoordelijk voor. Zie erop toe dat je maar holen aan de afspraken. Even maar kabaseli aan mijn draga project over. Dan moet je me niet komen zeggen dat je money go mee gepaard dan de man draagt over. Nee, de man draagt over. Ja toch? Of de man pay waarborgsom. En voor de man ook kabadwala de sani. Uit de waarborgsom. We zeker de passie de sama. Simpel. Want mi sefi awan probleem kate op mij kisho me hectare ego verkavelen seligi sama. Dat is een big probleem voor mika. Daar komt nog bij kijken aini die seligi de sama o me money. A doti di de sama abi recht tapping. Dat je pina des man in tapete. Natuurlijk hoe sabi dat je tolia zo mondipi. Maar me vindt dat je overheid na go vrij uit aini disi. Je moet zetten de voorwaarden. En je moet zien erop toe dat de verkavelaar hoor ook toe. Aan de afspraken. Maar goed, ik denk je de overtijd. We kunnen afsluiten hoor. Denk je ook, sluit af. Denk een vraag die bij komt voor stemkaita. We hebben officiële informatie. Dus zoals goed dat ik
zolang we hebben informatie, onteng ik ga gineng voor party stem kaita, dat je dat die ook toen associeer ja zo kintaki. Ja, dus het is geen probleem. Goed, denk je dat je dat sluiten ja zo af, ja. Tide we hebben herhaling voor Gongo Saboto. Later, want we stem voor you op TV. Dat in 20.4. En vare kan Tamara Udea zo bakanga Kintaki. Want we stem voor One You. Tamara woensdag waarschijnlijk kan ik abi Patricia Aina studio. Dat is Patricia Etnel voor NPS. Even een afspraak voor mij aan Hegodo. Ja, Tamara woensdag dus. Ik denk dat ik heb dit op agenda. Ja, dus Tamara, we doen dat. Even een Sunday, ik bericht toe altijd 89 25 148 89 25 148 of 87 88 547 87 88 547, ja? Dan wel even. Tide de man, mi denk je de beëdigd, de kataki den districtscommissaris, de ma voorzitter voor de hoofdstembureaus, toch? Dus dat die pas aan die lala roekgebouw, tama aan die nieuwe aflevering voor Gongo Saboto Jokondang. Hoor je meer daarover. Maar daar gaan we pokuter afsluiten. Want ja, youth boy. Ja, youth. 13 minuten over 2 uur. Teka bakana. Soso lobby. Ja. De tamaga waju aflevering. Kishu se kona wambaka man. Embari kredi. Lukura trumu. Mananga tanga sopi. Mananga lukude garube kari dipisi kutola de kapu. De Vanya